Het is 1944. Europa wordt al 4 jaar bezet door het Duitse leger. Maar op 6 juni 1944, dan begint de bevrijding. En dat begint in Normandië in Frankrijk. Daar komen die dag Amerikaanse, Canadese en Britse soldaten aan op 5 stranden. Binnen een paar uur na het begin van de landingen is het strand bezaaid met gewonde en gesneuvelde soldaten. Zelfs de golven die aanspoelen kleuren steeds roder van het bloed van de soldaten die nog niet eens het strand hebben gehaald, omdat ze in de golven al waren neergeschoten. En in september 1944 komen ze hier aan in Zuid-Limburg. En vervolgens, een paar weken later, beginnen de Amerikanen hier op deze plek in Margraten met het begraven van gesneuvelde soldaten. 8288 soldaten liggen hier begraven en daarnaast staan er nog 1722 namen van soldaten op de muren der vermisten. Een van de Amerikaanse soldaten die hier begraven ligt is sergeant William Gerard Aubert. Hij werd op 29 september 1917 geboren in de staat Massachusetts. In 1939 trouwde William met zijn grote liefde Doris. Zij beviel vervolgens in 1941 van hun dochter. Ze kreeg de naam Donna. Samen vormden ze een heel klein, fijn gezinnetje. Maar in maart 1944 werd alles anders. William werd opgeroepen voor de dienstplicht. Hij moest het leger in, moest gaan trainen en werd daarna naar Europa gestuurd om te gaan vechten tegen de nazi's. William sloot zich dus in het najaar van 1944 bij zijn eenheid aan, de 30e Infanteriedivisie. En met die eenheid heeft hij onder andere zware strijd meegemaakt in de Ardennen, tijdens het Ardennenoffensief van de Duitsers, de Battle of the Bulge, zoals de Amerikanen dat noemden. En dan zit je dan in je schuttersputje, in de sneeuw, in de kou, in de gure wind, te denken aan je vrouw en aan je dochtertje en je af te vragen, zie ik ze ooit nog een keer terug? Kan ik ze ooit nog een keer in mijn armen sluiten? Dat moet heel erg zwaar zijn geweest voor William. ...23 februari 1945 moet William met zijn compagnie in Duitsland de rivier de Roer oversteken. Daarna trekt hij met zijn kameraden door een open veld richting het Duitse gehucht Daubenraad. Terwijl ze zich voortbewegen door dat veld, worden ze bekeken door een Duitse sluipschutter die zich listig heeft verstopt onder een hooiberg. Dat hebben William en zijn kameraden niet in de gaten en dat kunnen ze ook niet in de gaten hebben. Die Duitser die wacht net zo lang met schieten tot hij zeker weet dat hij raak schiet. En dat is precies wat er is gebeurd. Mitrailleurvuur maakte een einde aan het leven van William Aubert. 27 jaar en zijn dochtertje Donna was pas 3 op dat moment. Zij heeft haar vader helaas dus niet gekend.